Dan de kleine broer van Logic is GarageBand. En GarageBand heb je als je een redelijk nieuwe Apple computer hebt, in ieder geval erop staan. GarageBand is de kleine versie van Logic. Wat daar ook tof aan is, is dat het gratis is. Het zit standaard op je computer. En als je dat eenmaal een beetje leert en je werkt daar een tijdje in, dan is de overstap naar Logic niet zo groot. Meer mogelijkheden uiteraard. Want het is de grote broer of grote zus van GarageBand. Maar je kan met GarageBand kan je al heel erg veel. Er zitten best wel wat geluiden, instrumenten, effecten in. Het mixen is wel wat basic, maar voor de meeste functies heel erg prima. Je kan het natuurlijk ook uitbreiden met extra plugins en zo. Wat een andere leuke manier van met GarageBand werken is dat het op de iPad en iPhone ook draait. Dus je kan van een project van iPad of iPhone naar je grotere Apple computer gaan. En zelfs van GarageBand van je iPhone, iPad of je Apple computer naar Logic. Dus je kan dat openen in een grotere versie. Ook best wel speels, het standaard arrangement van links naar rechts werken. Goede instrumenten, goede effecten, niet zo uitgebreid, maar basic, prima voor elkaar. En vrij makkelijk te leren, dat is ook wel erg fijn. Dat is een beetje wat ik gebruik niet heel veel zelf, omdat ik Logic draai uiteraard. Ja, voor wat het is, voor een gratis programma standaard op een nieuwe computer, ja, vind ik het heel erg tof. Dus nou, dat is wat ik tof vind aan GarageBand. Heb je nou nog vragen, opmerkingen? Je kan me bereiken op mijn website soundgeek.nl. Uiteraard ook comments, likes en subscribes bij YouTube. Heb je nog opmerkingen? Ook altijd welkom over hoe ik mijn video's kan verbeteren, wat je graag zou willen zien, en meer van dat.